En we beginnen met het bericht dat Eriks Adventure Tours een hoger beroep heeft verloren. Het gaat over een zaak waar de afgelopen dagen veel aandacht voor was. Het bedrijf van Eriks ATV Adventures bij Baporki Bra. Zij bieden toeristen de mogelijkheid aan op all-terrain vehicles Curaçao te ontdekken. Maar ze bevinden zich op een terrein dat niet van hun is, dat illegaal gekraakt is, zo zegt minister Cooper. Eriks Adventure Tours is in hoger beroep gegaan, maar vanochtend heeft de rechter bepaald dat het hoger beroep is afgewezen. En dat betekent dat Eriks Adventure Tours daadwerkelijk weg moet van het terrein. Er is geen gerechtelijke mogelijkheid meer om daar te blijven. Het gerecht heeft bepaald dat het beroep ongegrond is. Het verzoek om een voorlopige voorziening wordt afgewezen en het verzoek om een ordemaatregel te treffen wordt ook afgewezen. En dat betekent dat Eriks Adventure Tours weg moet bij Baporki Bra. Volgens minister Cooper moet het gebruikt worden om een doorgaande weg daar te maken. En hij benadrukt, mensen die illegaal op een terrein iets beginnen, mogen daar niet mee voortgezet worden. Er zijn